Ik loop lekker in het park met Denise. Goedemorgen, het is donderdag en die meiden moeten zo naar school. Mila is er namelijk ook al. Even mijn kettingetje om. Ik heb deze oorbelletjes weer in. Even kijken, ik sta niet echt scherp volgens mij. Van Anna plus Nina. En daar heb ik ook dit kettingetje van. Dat is een van de weinige dingen. Nou, ik wil niet echt scherp stellen. Die niet mee zijn genomen met de grote inbraak. Ze stonden de ene keer, doe ik een kettingje in één keer om. Geen probleem. En de andere keer kan ik het 100.000 keer proberen. Maar dan blijft ze niet zitten. Maar goed, ik vind deze dus al heel erg leuk. Al mis ik echt zoveel oude sieraden die ik had. Of oude sieraden, sieraden die ik had. Maar ja, weinig aan te doen. Ik zal het hiermee moeten doen. Verder ben ik aangekleed, heb ik deze top aan van, ik vergeet het de laatste tijd, eerst wist ik het elke keer allemaal. Van Envy, Broek Mango Cash Sneaker Wedges, want ik ga zo ook wandelen, dus dan vond ik het wel heel erg handig om deze aan te doen. Zo eerst naar school. En dan ben ik nog heel kort thuis. Ik heb een klein stukje daartussen. En dan heb ik hier verderop met Nisa afgesproken. En dan gaan we wandelen. Even gezond. We gaan echt sportief wandelen, zeg maar. En dan ondertussen gewoon heel veel kletsen. Maar de sportscholen, alles is natuurlijk dicht. Niet dat ik ging, maar Nisa ging wel. Maar echt dus even een sportieve ochtend. Ik loop lekker in het park met Nisa. Nisa is heel sportief gekleed en ik loop in mijn nette outfit. Maar we gaan heel veel wandelen en ik wil mijn stappen tellen vandaag halen. Ik ga het eens even kijken. Ik weet helemaal niet waar ik op sta. Ik dacht dat ik heel slecht ging beginnen, maar als die scherp stelt, ik heb al 1250 stappen. Dus ik heb er een goed gevoel over vandaag. Ah, kijk wat we weer zien. Ik vind ze zo cute. Denise vindt ze alleen maar lelijk. Super lelijk. Maar ik vind ze wel lief. Ze zijn ook fluffy. Nee, ze zijn allebei. Oh, jij bent echt erg. Skeksis. Zijn kleine babybeestjes. Kleine babybeestjes. Skeksis. Heel gemeen. Skeksis. Ah. Je bent wel sportief. Ja, trekker. Zal ik eens kijken? Op. Nou kom je even omhoog. Jij sportte nog een tijd, ik niet. Met je handen bij je tenen? Ja, maar ik heb het... Natuurlijk, maar... Ah, met een tas erom. Ik ben weer thuis. We hebben echt een... uur denk ik, echt heel fanatiek gelopen. Dat was wel lekker. Ik voel mijn benen wel, omdat je gewoon anders loopt. Ik loop normaal ook wel echt heel veel op een dag. Alleen ja, het is een soort andere stap of zo. En dus ik voel het wel mijn benen en ook aan mijn schoenen voel ik het. Want normaal voel ik dat echt niet. En nu omdat je dan snel loopt, ga je een soort van schuiven of zo in je schoenen. Dus ik voel het echt heel erg onder de bal van mijn voet. Nou, en ik heb nooit last daarvan mijn voeten. Aangezien ik gewend ben om op de bal van mijn voet te lopen. Want ik doe denk ik echt al 10 jaar niet anders. Als het niet nog langer is. Nee, al langer. Langer dan 10 jaar. Dus ja, dat is dus niet het probleem. Ik ga even kijken hoeveel stappen ik heb gemaakt. Ik heb nu thuis ook wel wat gelopen. Maar ik ben wel heel benieuwd. Nou, we staan nu op bijna 7300. En hij stelt dingen gewoon niet scherp vandaag. Zodra ik een close-up maak, wilde je het gewoon niet doen. Echt heel vaag. En hier word ik ook wel echt heel erg blij van. En het is weer tijd voor mijn volgende wandeling. Onderweg naar school, die meiden ophalen. Het is zo lekker geworden en het wordt gewoon nog lekkerder weer. Ik vind het zo fijn. Ik heb echt behoefte aan lente, zomer weer. Elke dag, echt. Alleen moet af en toe iets vaker regenen. Of niet elke keer de tuin water te geven. Dat zou dan wel prettig zijn. Ah, kijk. Hij is een nestje aan het bouwen. En als ik film stopt hij natuurlijk. Maar daar zijn de baby's, de kleintjes. Nee, die baby is verdwaald. Nee hoor, die komen gewoon kijken.
Die gaan denk ik ook weer richting het nestje. Ben ze kwijt. Weet je waarom je nooit baby eendjes mag oppakken? Omdat anders gaan ze op jouw geur en dan doet de mama ze ook weg. En ja, dan doen ze verstoten, hè? Voor jou aan. Ja, en dan gaat de moeder ze ook verstoten. Ijo, maar ik vind die poten zo raar. Ja, gek is dat, hè? Kijk eens, waar komen we de puppy tegen? Kom eens. Oh, een blokkeer op het fietspad. Kijk. Ja, Peer. Hallo, Peer. Wat ben je zacht en schattig. Ga je zitten happen in mijn arm? Je bent lief. Nee. Wat een schatje. Straks stond ik bijna op zijn staart. Dat is een beetje zielig. Ga je zitten happen in mijn hand? Ga je happen in mijn hand? Kijk nou. Te schattig dit. Leuk, hè? Durf je ook te aaien, Sarah? Kan je niet bijten? Dat vind Natuurlijk. Ik een slim idee. Deze doet echt helemaal niks. Oh, jij durft alleen de grote om te aaien. Die is echt heel oud. Oh, hoe cute. Ja. Zie je? Deze kan niet. Die loopt alleen in. De meiden zijn thuis en lekker boven aan het spelen. Ik ga de ramen even zemen. En ik ben wel echt blij met doeken. Het is wel heel grappig, want ik heb morgen zo'n avond. Maar het is doeknat maken en raam schoonmaken, droogwrijven. En niet eens droogwrijven, overwrijven. En klaar. Na de hele gezonde wandeling van vandaag heb ik wel zoiets van, ja, als ik nu ga eten, wil ik ook wel echt gezond eten. Het is wel grappig dat lopen dat dan ook met je doet. Dat je dan gelijk denkt, oh, ik moet wel alles gezond blijven. Ga lekker. Perfect zitten. Ik heb wel echt enorm veel honger. Oh, ik word hier zo blij van. Ik vind dit zo lekker. Ik ben wel echt mega trots op mezelf. Ik heb echt ruimschoots mijn stappen gehaald. En ik ben al niet eens naar bed, dus ik loop er daar nog een paar bij. Yay! Ik kreeg net echt een enorm opruimbui, dus ik heb van alles opgeruimd in huis. En toen keek ik weer op de klok. En toen dacht ik echt weer, oh, waarom doe ik dit? Waarom maak ik het zo laat? Maar ik heb gewoon s'avonds heel veel energie, ik kan er niks aan doen. Al ben ik nu wel echt heel moe, dus ik ga snel de vlog afsluiten en naar mijn bedje toe. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En klik vooral ook even op abonneren als je dat nog niet gedaan hebt. En dan hoop ik je morgen weer te zien. Doei doei!